Ja, jongens. Ik zit op de trap. En dan weten jullie het wel, hè? Als ik op de trap zit, dan heb ik wat te melden. En ja, ik wil toch graag met jullie delen dat ik de laatste tijd weer zo vol zelfvertrouwen en zelfverzekerd zit te schijten. En ik ben er zo blij mee, want ja, het afgelopen jaar ben ik echt heel diep gegaan. En ik ben van zo ver gekomen tot het punt waarop ik nu ben. Ik ben daar zo dankbaar voor. En alles stroomt weer en het vloeit weer. En ja, ik zit gewoon wijs lekker in mijn vel. Ik ben zo dankbaar voor de mensen die me daar doorheen hebben gesleept. Weet je? En dan denk ik aan figuren zoals Mark Rutte, Gordon, de buurvrouw aan de overkant van 84. Ja, en heel veel andere mensen waar ik spontaan diarree van krijg als ik op. Alleen als ik eraan denk, weet je wel? Jezus. Maar ja, zeker deze tijd van het jaar wilde ik jullie toch niet in het zonnetje zetten, weet je wel. En met kerst denk je toch, aan de mensen die je daarbij helpen. En dus via deze weg wil ik jullie dan toch wel graag bedanken. En ik hoop dat 2023 voor jullie echt een geweldige, fantastisch wordt. Net zoals 2022 dat voor mij was, laat maar zeggen. Jongens, bedankt. En een hele fijne hallo allemaal.